just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. It's party time! Oh, leuk zeg. Hi! Hi, hello! Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of hers, I don't wanna know, don't want you to go and leave me behind. No, I don't wanna see if it isn't me who's on your mind. Welkom bij een nieuwe video. Ja, ik ben Sergio. Ik ben René. En wij zijn onderweg naar de bruiloft van Sergio's zus. Ja. En zwager dan natuurlijk. Zwager. Ja, zeker. Ja, zeker is te weten. Veel zin in. Na 17 jaar, eindelijk een trouwerij. Nou, happy de peppy. En wij zijn ook helemaal happy de peppy aangekleed. Ja, ook mij. Helemaal mooi. Zo. En onze schat, echt even. Oh, die ziet er zo gaaf uit. Dat is mijn beste Martien Weiland imitatie. Ja, heel prettig. Hij ziet er echt mooi uit, hè? Ah, kijk. Jongens, ik moet je dit even snel vertellen. Ja. Ik heb dus dit pakje gekocht van Max & Spencer. Ze zijn uit Londen gekomen. Best wel duur. En het was voor 6 tot 9 maanden. Ik denk, nou, dan is die 7 maanden. Dat klopt. En hij past hem gewoon niet. Dus ik ben helemaal gek, want ik vond hem zo vet. Nou ben ik dus, wij dachten dat er niks meer aan gedaan kon worden. Maar ik zat er maar mee in mijn maag, want ik vond hem zo gaaf. En op toen, één avond voor de bruiloft, zei mijn moeder, ja, volgens mij moet dit en dit kunnen. Maar dat kan ik zelf niet, althans niet zo mooi. Dus we zijn naar de Bogaert gereisd in Rijswijk, naar een atelier. En die heeft het gewoon kunnen fixen. Vet. Maar echt het broekje, het giletje en het overhemdje. In allemaal na 2 uurtjes. Zijn dikke daaien past er niet in en zijn dikke armpjes niet. Maar hij ziet er zo ook flink uit gewoon. Oh, ik ben zo blij. Heel blij mee dat we dat nog gedaan hebben. Ja, en ik heb een bloemetjesjurk aan en Sergio heeft een bloemetjes pak aan. En vanavond voor het feest gaan we ons omkleden. Ja. We gaan het gewoon dubbel doen. Kon je kiezen? Nee. We gaan gewoon even omkleden. We zijn nu onderweg naar Tilburg, want Elena die slaapt bij haar moeder. Zoals het hoort, daar wordt ze opgehaald. Maar er schijnt dus ook een super grote brand geweest te zijn in Tilburg. Maar niet geweest, dat is gewoon nog aan de gang. Dat is gewoon nog aan de gang. Dus ik moet eerlijk zeggen dat ik nou al vind dat de lucht een beetje... Ja, maar dit kan het nog niet zijn, maar het is... Nee? Ja, het kan ook gewoon mist zijn natuurlijk. Nou, dit is wel van een brandje, maar dit is... Wat zou dit wel zijn? Ik ruik het al, hoor. Het zou best kunnen, maar dan staat er iets anders in de fik, hoor. Ja. Het is nog... We zijn wel heel ver weg, maar het was wel een hele grote brand. Ja, volgens mij is het een van de grootste branden in hele lange tijd. Oh, erg, hè? Maar er hangt hier ook wel ontzettend veel rook over. Dus... Ja, maar ik ruik ook al iets. Ja, maar ik denk dat er hier iets anders in de brand staat. Nou ja, en ik ben verkouden, en jij ook. We zijn allemaal een beetje zieker. Maar het komt er gewoon doorheen. Er hangt, overal hangt er heel veel rook. Ja, ik weet het niet, het zou kunnen. Nou ja, misschien zien we het nog, maar het is wel echt heel erg weer. Ik heb vanmorgen mijn zus al even gesproken en mijn zwager zijn allebei natuurlijk reet nerveus. Maar ze hebben een heel mooie dag uitgekozen. Ja, het is mooi weer. Dus het gaat helemaal goed komen. Party time! Time in the sky!
Kun jij lachen over? Dus lachen dan. Moet dit? Doe jij lachen? Eerst lachen. Klein dingetje. Ja. Hallo, mijn schat. Hij heeft net een lekker uur liggen slapen. Dus, ja, leuk. Tenen. Oh, Zie de geur er allemaal mooi uit. I never felt like this. What are you doing to me? It only took one kiss to know that you're everything to me. En beloof jij getrouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijksstaat verbindt? Wat is er op jouw antwoord? Ja, ik wil. Elena, neem jij Richard tot je wettige echtgenoot en beloof ook jij getrouw alle plichten te vervullen die de wet aan de huwelijksstaat verbindt? Wat is er op jouw antwoord? Ja, ik wil. Ach, nee. Dit is alweer 17 jaar geleden. Ries in de Nolly lekker op stap. Goed hard stappen, dicht bij de tap. Het bier moet vloeien, want goede gereedschap hangt onder de afdak. Ja! Hey! Volgens mij is het twee keer.
Right over the next